We zijn heel diep de groef ingegaan. Ik vraag me af hoe we hier nou uitkomen. Maar ik heb alle vertrouwen in jou, Loek. Maar dit is de plek waar het gebeurde voor de Duitsers. Hè? Ja, dit is eigenlijk de hart van de fabriek. Want dit is de revisie- en de reparatiestraat van de oorlogsfabriek. Want hoe het hier werkte is, een kapotte motor kwam via het spoor met een trein kwam die hier aan. Die werd het laadperron opgehezen. Die kwam via een klein smalspoor, kwam die dus helemaal hier naartoe. En dan werd hij hier eigenlijk op een soort van lopende band werd hij deze straat afgegaan. Ja. En dat was de bedoeling dat hier ongeveer 700 mensen aan het werk waren. En iedereen had zeg maar zijn eigen kleine taakje. En dan, de bedoeling was dat we starten dus hier met een kapotte motor. Ja. En aan het eind van de rit hadden we dus een motor die het weer deed. En dit is dus zo'n motor waarom het de Duitsers te doen was? Ja, dat klopt. Ja. Dit is de BMW 801 motor die dus hier gerepareerd en gereviseerd werd. En hij werd dus eigenlijk op zo'n kartje werd hij dus de straat doorgereden. En als hij op het einde van de straat was, dan werd hij weer op het smalspoor uit de groeven gereden. Dan werd hij op een proefstand gezet, hier op een holle weg, hier een paar honderd meter vandaan. Ja. En dan werd hij getest of hij het deed. Maar het is nooit helemaal duidelijk of er ook echt motoren zijn gerepareerd, begrijp ik? Nee, dat klopt. Het was de bedoeling dat hier maandelijks tussen de 200 en 250 motoren gereviseerd of gerepareerd zouden worden. En er zijn wel geluiden dat mensen, of dat inwoners van Bergen te Blijt, hier dus 1,5 kilometer vandaan, die hebben wel ronkende motoren gehoord. Maar we hebben nooit echt kunnen achterhalen of in het archief of zo dat hier daadwerkelijk echt motoren gerepareerd zijn. Maar wel dat alles op ingericht was, hè? Alles was ingericht, ja. Je moet je eigenlijk voorstellen, de groeve was klaar. De fabriek was helemaal klaar in augustus 1944. En een maand later, in september, toen moesten de Duitsers ineens hals over kop vluchten. Voor de geallieerden. Terwijl dat ze hier gewoon een complete fabriek hadden. En vervolgens is de groeve eigenlijk overgenomen door de inwoners van de buurt die hier konden vluchten voor het naderende oorlogsgeweld. Ja. Nadat de Duitsers hier gezeten hebben, wordt de Bonza-groeve eigenlijk het terrein van de champignonkwekerijen. Je ziet dat eigenlijk in heel Zuid-Limburg. De groeves hebben eigenlijk een perfect klimaat voor het telen van champignons. Koud en vochtig. Koud en vochtig, inderdaad. En dus werden de groeves eigenlijk overgenomen door champignontelerijen. Ja. Yes. We zijn weer buiten. Ja. Dus deze groeve kent voor jullie eigenlijk geen geheimen meer? Nee, deze groeven die hebben we wel redelijk uitgespeeld nu, inderdaad. Ja, maar mensen mogen hier ook komen kijken, hè? Ja, zeker. We hebben de groeven eigenlijk sinds juli is die opengesteld voor het publiek. De groeve was eigenlijk altijd een groot geheim voor veel mensen, ook voor mensen hier uit de buurt. Terwijl men wel wist dat hier iets was. Je ziet het ook natuurlijk aan die gewapend beton constructie. Dat staat niet zomaar. Ja, en omdat het best wel een bijzonder verhaal is en een bijzonder onderbelicht deel van de oorlogsgeschiedenis van de Tweede Wereldoorlog, vinden wij wel belangrijk dat wij mensen hier mee kunnen nemen in dit verhaal. En dat deel van de geschiedenis kunnen vertellen.